Welkom bij weer een nieuwe vlog. Ik ga nu een dagje stage lopen en daarna mag ik mijn ouders ophalen op het vliegveld. Wat echt super leuk is, want ik heb ze al 2,5 maand niet meer gezien. Alleen weten zij nog niet dat ik op het vliegveld sta in plaats van dat ik naar een hotel kom. Dus ik ben super benieuwd naar hun reactie. Na een uur wachten op het vliegveld waren ze eindelijk geland en kon ik ze zien. We zijn daarna gelijk doorgegaan naar een hotel waar we met een golfkarretje naar hun kamer werden gebracht. De volgende dag zijn we gelijk lekker naar het strand geweest. S'avonds had ik gereserveerd bij de gouverneur, omdat je hier natuurlijk op een superleuke plek zit en het eten echt super lekker is. Donderdagavond wordt er altijd vuurwerk afgestoken in Willemstad. En ook hiervoor was de gouverneur echt de perfecte plek om het te zien. De avond hebben we afgesloten met een drankje doen. En kijk hoe gezellig deze straatjes en alle lampjes. Goedemorgen, ik ben vandaag jarig. Ik ga zo lekker ontbijten en daarna ga ik mijn ouders naar het strand. Het was Spaanse avond bij Hemingway, dus vanaf een uurtje of 8 kwam er live muziek en gingen allemaal mensen de dansvloer lekker op. De volgende dag was het Sansi Festival en deze begon met een dolfijnenshow. We hebben thuis met het huis lekker een broodje hamburger gegeten voordat we weer teruggingen. De dag erna zijn we echt super gaaf met de powerboat naar Klein Curaçao gegaan. En we hebben er ook maar 40 minuutjes over gedaan. Hier zijn we aangekomen en kijk hoe mooi. En natuurlijk moesten we ook even een kijkje nemen bij de vuurtoren. Dit is dan het uitzicht.
Na een dagje lekker op het strand was het alweer tijd om naar huis te gaan. S'avonds hebben we heerlijk sushi gegeten bij Nemo. Nemo is een restaurant dat op het resort van Laie Stijf ligt. S'avonds ben ik met een aantal huisgenootjes gezellig naar Cabana gegaan. Vandaag is alweer mijn laatste vrije dag. We gaan vandaag naar Playa Grande. Mijn hoop is om eindelijk een schildpad te zien, want in alle tijd dat ik hier ben, heb ik nog steeds niet zelf een schildpad gezien. Dus dat wordt duidelijk de missie voor vandaag. Dus ik ben benieuwd of het gaat lukken. De missie om eindelijk schildpadden te zien is zeker gelukt. Ze waren overal en dus ook echt niet te missen. Het is echt bizar hoe dichtbij ze komen. Ze zijn zeker weten niet bang voor mensen. In de avond had ik gezellig met mijn ouders afgesproken om een hapje te eten bij Pesawa. Zoals gewoonlijk was het eten echter super lekker en vanaf de bovenste verdieping was er zelfs live muziek.